Wat is het geheim van Oud-Vosmeer 2.0? Ik weet het niet. De mensen die hier straks binnenkomen, die weten het ook niet. Maar wat wel vooraf bekend is, is dat de opbrengst van het stuk, er komen straks zo'n 450 mensen naar kijken, dat die opbrengst naar het goede doel gaat. Een vakantiewoning voor mensen met nog maar een beperkte levensverwachting. Hoe is dat idee voor een tweede voorstelling ontstaan? Want jullie hebben dit 5 jaar geleden ook al gedaan, hè? Wij hadden in eerste instantie het idee om met Jan Koning, de regisseur van destijds, eigenlijk hetzelfde stuk op te gaan voeren. En Jan was degene die gelijk zegt van ja, dat gaan we niet doen. We gaan wel iets anders brengen. Dus er zitten wel herkenningspunten in van dat theaterspektakel. Maar het is een volledig nieuwe productie geworden. Nieuwe arrangementen, nieuwe verhaallijn. Er wordt ook een link gelegd naar het goede doel wat hier aan verbonden zit. Dus ja, de mensen zijn echt op en top verrast weer. Het verhaal gaat eigenlijk gewoon over het leven in Vosmeer. Over hoe mensen in elkaar steken, wat mensen doen. En aan het eind van de show maken we dan nog even een bruggetje naar wat Staan voor de Zes doet. Met het huis en wat de bedoeling is dat er gaat gebeuren. Dat was dan in 1976, waar we nu spelen Nog een Droom. En ja, dat gaat dan nu realiteit worden. Ik speel een hangjongere. Een hangjongere. Ja, net als hun. Hey, het is de laatste voorstelling, dus jullie hebben er nu 3 gehad. Hoe is het gegaan? Ja, heel erg goed. En laatste uitvoering, dat is altijd spannendst. Even de afsluiten, dus... Ben je nerveus? Ja. Ja. Nee, ik ben niet nerveus, niet. Maar ik ben wel heel erg blij en ook nog heel veel gelukkig. Dus ik ga wel echt mee goed de best doen. Iedereen vindt het fantastisch. En ja, dat in een klein dorp zoveel mogelijk is qua talent. Ja, dat is gewoon geweldig. Dat is het geheim van Oud-Vosmeer. Dat is het geheim van Oud-Vosmeer, dat klopt. Het gaat nog steeds. Gij zult niet jokkenbrokken. Nou, proost allemaal. Het geheim 2.0, wat vind je ervan? Ja, superleuk natuurlijk. Ik heb vorige keer meegedaan en vandaag ook 1 dag. En het blijft gewoon mooi en het blijft leuk. En, ja. Tot nu toe geweldig mooi stuk. Geweldig. Op zo'n dorpje, daar kunnen ze op het eiland Tolen trots op zijn. Dat dat op zo'n dorp als Oud-Vosmeer kan. Dat is het geheim, hè? Dat is het geheim van Oud-Vosmeer, inderdaad. Ja. Ja, het ging buitengewoon goed vanavond. Ja. De 4e was de beste? De 4e was denk ik wel de beste. Ja. Absoluut, dat was een knaller. Een knaller. Een knaller? Een knaller. Echt een knaller. Ja. Hey, jammer dat het afgelopen is? Ja, Absoluut. heel jammer, heel jammer. Volgende week vallen we gewoon in de hart. Wat moeten we nou gaan doen?